Goedemorgen, goedemiddag, goedenavond. Ade ayuro saya luka video. Dis na Atru Media en ude tapastrati fuchagi you the latest in Sranang. Isabi inatendis no ya pualo Sranamang di ifrede gi mening. You know mag Taki. Madodo nanga Dada of Dada nanga dodo. Nasranam borgu di nefrede fugi de mening. En dan mek ti de baka wotak nanga Dada. Dada, foude. Wambunde? Ja. Oké, mi lo besa altijd ook kon naar rustig. Rustig, Dada. Sampai kom bigi gidef, mi mag gidef. Ja, gides ma fi odi. Iedereen van Atru Media. True Media door de boys baka. En big up die journalist voor Atru Media. Plus met die alle defensa trasi odi. Iedereen respect gorota. Dada nanga dodo. Isena odi via Atru Media. Grand tangi voor compliment. Ja toch? Ja. Monsieur Lafou Samsa na fonds is antisaptak de man van oliebaka toch? Ja. Let ja zo. Blok 52. Ja. Ja? Dat na tweede lees is de man van let ja crossby foto. Ja. Vijf en atori. Mino asara lama. Ja. Shwiti te here de news. Ja. Het is ai shwiti na yesi. Na you yesi ai shwiti. Ja. Dus lek pa de man baran yo so. Dus Ja. na mi yesi abe shwiti me tak wow. Weer a olie. Fonds. Weer a olie fonds. De omen de man fenik ba. Mi no mater de mi na ja afora de. Ja afora de mi de. Ja abigi fora. Ja sa de. Ja afora de. Ja afora de. Stop. Ja, even een onderbreking. Een fans website en op een Dada ruimte voor een fans. Abrasa. Ja, een oliefonds. Ja, dus olie, als je het naar je ziet, van de man vinden zo, als je het maar asana, if de mo gebruikt aan money boom. You want look at the man, fena olie, maar olie net mo ko ete kalo. Nee. De man saptak atensa olie ook mo ko kalo, tu kan a olie drop, a wereldmarkt, a drop, contact. $30 aan bari of $20 aan bari. We make it bari no, als je het nou je ziet, en ook mo pete. Maar atensa ook mo po kalo, tu mino hoop die akondre jatak, a prijs van de contact sa $40 kan bro voor een bari. En als je het ook, if I de $80, atensa olie kalo tu. Dan je hoeft dat naar $120, $130 aan bari olie. Dan kan de man kan doen bepaalde zijn die akkoorden. Maar if I zijn contact $40 aan bari. Ja, leuk voor bijvoorbeeld voor die Guyana ben begin poesu, hebben ze kan contact 750. Oké dan. One barrel. Dus binnen hoop als ze hem tackle dat met z'n als je die vieren. Maar in team lokaal lange termijn tot ik am mokoite, am sanete. Dus als je die, maar je hoeft de man te doen zijn dan amoni. Oké. Dat nou mooi tori, mi lo faichare waka. Als we adin de man vrij waren maar voor alle de beschuldigingen. Die Chan wende in assemblee Taki. Hij is opgesloten. En die de rechter. Is dat babu twijfel naar een rechter. Hoe bent u van Taki een rechterlijke macht. Ik denk dat je zelf wel even kritiek op de man. Maar als je dat uiteindelijk een rechtszegevier of Kotaki a true, want die rechter Taki als we adin vrij voor alle de vijf beschuldigingen. Maar is het openbaar ministerie? De man teken bezwaar. Oh, de man teken bezwaar? Teken bezwaar. Dus dat is een nokba. Dat wat ik als een nokba ite. Want allemaal halleluja. Maar openbaar ministerie nog de eens. Mina tak amadu desani mana aschakspel voor AOM nanga a rechterlijke macht voor kan de
Mina sa if na destroy de man, destroy maning of no politica dat full skakala ma uit. Dus mina man first na matori, mina man first na mayer sanja. Wat mina denk kwa malik as mina adin of op deze one computer yung Camera. one cameraman. Mina dus luko akang mina pot mi anu ta faya gamang. Mam no denki man amang mina denk amogi a family nam dat die one for. Family adin no begin as toros ma ina kondre ja. Kan draaien con familie adin na sporos ma emino denki amogi ane dat one soort takruporne om one camera dus ucha kasan buere isabito wata afwalok wera afwalok eden nga walo low sani uli ba mang mino denk family and we contact mino ma fasta mino sap samin uli ba mang mino denk adin offer der one camera na schrijf af san Wansasa schrijf af. Schrijf af na de mino denk amogo potentieel in de soort dan dem na drikon of onder driko drape of kagro dwasani pe mi bri amang hati kening so on de san stuff toch Ja, ama moest teken, ama teken voor schrijven af. Isabito dus ala de san kample warol ma mino denk ama de san nangawang Mwa bedoeling voor Voerlanti. Mino denk, no. Oké, dus dan. Ade duidelijk. Ja, man. Maar nono asan trubu. Asan trubu nono in a coalitie. Ja. We zitten nono na bombel te nono. Ja. Want mi aki pep is de neti, pep taki president ook aan Nikeri. De mo yagengwe moto uit Nikeri. Wat is taki nono. Wang fetidetes VAP nanga abop no voor een stalweide na Nikeri nanga wang grong ja na van de kare weg naar zee no wij vinden san die zee jong wij vinden wij de tories wij je ziet de man en pas de toe coalitiepartners Disi no e pas kerswang Agues wang Nila sa família katera Fostra mishi so hasan Tu ko mishi NPS fiato Ano be bouter drape tu Mishi ABOP NDP Ano be bouter drape tu Mishi NDP Moxi Ano be bouter tungsi tu No meshi aba piapi. Boy no na upla kya si tagna nangare kadoro fistin nangara ala samp de me kadoro de me basplode de srefi van hier en daar overal. Mino ma Bribi dat wat dat me kadoro nego. De ma aptengi de srefi. De ma no aptengi akondre. De me fit nanga de srefi. De ma no aptengi akondre. Luko no de ay hat fiapi tak abop tek benalan sa saka. Nee. Na benalan sa saka. Yato benalan sa saka de na abop PL. Ja. En a minister drape na a minister na PL a directeur na abop. Ja. Maar no FIAP wan kap a hefsan dat teki on dat sarsay de mek de FIAP wat. Voor kiseko. Om afer kisek. Ak de ma jaru sunu tapapo de ma sitak abop orga for kisek dat de kuliwan pura pas na abop anu. De masref no na de ma orga for kisek. De VAP hier, de VAP. Gominelli. FIAP wan pura pas na abop anu fu orga for kisek. De man, het is gewoon duidelijk. Zij de in het tros abop. Zij de in het tros abop met abop orga verkiezen. Zij de in het tros abop PL met de ma orga verkiezen. Met a verkiezen die de ma anu. Want de ma abapos. Waarom vertrouw je die mannen niet? Zij de. Meneer Johan Godrein, zij de. Binnenlandse zaken altijd onder Phoenician. Binnenlandse zaken qua VAP. Altijd VAP orga verkiezen. En de masap sanang, de masap sanang, de masap kome monel lolo drape. Ilang na sumar de mo go orga verkiezen. De masap tanam, de ka verkiezen say konja. Dan de sanap sustain 1 miljard SRD. Dreiwan verkiezen no no. Is je omende mee te kijken. If you want to schrijven en dan 750.000. Dus de ma if de mi de mij zoekt door 1 miljard voor draai her verkiezen sani. Ano sumar FIAP want te kapos say de liba poski de man. Isi abo pe patak gim buitenlandse zaken. Mi wan pot directeur. Isi abo pe tak mi wan pot
Mi wan kapot na Financier. na financier. Ishi abop etak mi wan. Mi ane bine jompo gi abop. Ano jompo me jompo gi Ye taka true. Ma me taka sa lek fasande. Ishi abop edu desandat na ngayon. Et kom. Ishi abop edu desandat na ngayon. Abop ne edu desandat na ngayon. Abop ne edu desandat na ngayon. Abop. Ishi abop wan go tek buiten lang sa sako. Financier. Gezond volk, gezondheid. Ishi abop e klets go in de ministerie dat hij. Maar jullie willen wel kletsen in die man in ministerie. Maar aan de rape want fa ufostang na grontori. Hoe grontori? De man wan potwa unit De man drape. pot een unit drapen en een unit dat hij morap a minister zou doen. Nee, a president Taki, a unit naf mek den stukken klaar. Deze man, Go die man- give minister en de minister teken. Deze man, we vertrouwen je niet meer op je woorden. Vanaf dag 1 lieg je voor ons hier. Dus wanneer vertrouw je morgen op je woord toe pa. Vanaf de eerste dag je leed hoe jij naar kondre. Vanaf de eerste dag, look at eerste mistake zijn met je. Als je naar een wetboek taki je mag geen giften aannemen. Bordo lang aan goud met je teken. Dat na en nimshi alles aan figo broeia. Dat je met dat volgens je maar fascino. Alles van je is misgegaan. Je bent machtig aan goed met dat ding. Nou eigenlijk een jongserot, maar jongserot of wat aan dat wat je mag geen giften aannemen. Wa ama sweer dat is. President, we vertrouwen je niet meer. Iwan pot wat unit drapen, fugo. Jasmine, mevrouw Forswijk. Maar mevrouw Forswijk, hoe ben bari toch? Hoe ben bari? Tantek nu. Ja. Ja, a president Taki, a minister Taki, kies den papira. En de stukken neem ik op. Dus daarom heb ik de problemen. Dus daarom heb ik de man go jepi a minister daarop. President moet gewoon zeggen dat de papieren op de smassangers in. En verkiezingen door. En amawan ala de verkiezingen door. En amawan de papieren zit snel. Verkiezingen door. Amawan op de papieren zit snel. En zomaar amawan patwa unit, maar zomaar op de groep. Zomaar op ala de papieren. Voor zijn president. Die go lukken dat smassangers samen. Dan ook een andere conversie dat ja, alle de samfunifkeer, vleet, flora. Het is maar bij de grond pa. Keer vleet na conversie moro, flora, alle de pressie flora bij ba. No kohoru na spotu. No een pressie flora aplanti of zo ete. Alles daar is al gekocht. No kohoru is maar na spotu. Leugenaar. Une Bribi tap je woorden moro. Met abop dan via PF desrefi. Desa luku fadok mo peiti, mek de yep desrefi man. De jensa kodre, une shi, de kwan las u de desma. Pina desma, bigisma je die 1250 AOV. Una wan drop sheno. Hey, de guerra. Oké, eenmaal je takatori dat die. Ushi, a regering, baka 17 februari toch? Die abigi staken ben de. Da ushi taki a regering draai anu para botok. Chinso, want ushi ama bigi sociale steun. In a zin voor we actie on het geloof. En nou, ja, bijna minder van jaren, hoe kon je als een bigi waka. Maar nou is je gasbom op een lok toe. Ja? En nu de man BTW. Wat vind je tori? Dus aan mij dieng, aan mij teken baka in model. Aan mij dieng, aan mij gides maar 800. Maar ze zo pa iemand de go payangen. Ze zo pa iemand de go payangen. Nasra na uwa pa so fun BTW. Ja, nou, yes, aan mij dieng money, aan mij teken baka in model. Dus president hoor is er paspoort. Hoor je er paspoort, une brief next for you moro. Une brief next for you moro. Sinds dag in met je baka sinds de eerste die heb je voor ons gelogen in Legionu. Dus we vertrouwen niets meer van je. Dus wat president Taki money de voor je hebt de sociaal zwakkere. Money def je hebt des massanger samen. We komen met pakketten praat in de man durf de man. Met geld. Ga kijken. Meneer Jaruso nou tapu. Ja.
Maar we hebben een pakket frieten. Nooit meer een pakket voor politieke partijen. Altijd me dus of me money. Ja. Maar we lopen in de mandir, ze zijn de mandir nodig. Om een pakket naar een envelope prati. Me geno mine faitu. Me geno maar te unu wan kis no. Dat we geen slaaf. Unu ne kis niks no de mij wan uit slavernij. Maar je wil genieten van een slavernij. Voor kan pot Aziat bepaal hoe slaaf money. In een slaaf money schrijf de man wanneer zo heb je de man is dit. Maar te de pakket via praat in de man hier. Is je een blaka mee kon begu? Is je een blaka mee kon aksu? Is je een blaka mee kon aksu en san in de man hier voelen? Is je een blaka mee een envelop? Des mafia. Je doet het niet tot des leave us alone. Libu na rust. No kon de beautiful. No kon Flora, no kon Tameka, no kon Sabolo, no of the birti that enough kon via pi. You must go na Wanika, na Saramaka, na Nikeri, the press that him go come away no. Ma in the ghetto Texas Sunny Point Flo. Papa, je bent konde Yoshi. Meyere wa bigis me tak de la petaki de Hindistanis heeft no one. Dat meneer Bigis mee Taki. De Hindistanis heeft nog een. Dat men liep giden over de je hebt deze refanging. A de poten drapen maar unu dat na 1000% zeker. En na kans na unu. En wis you sell blakasma voor contact na unu. De blakasma via pi contact na unu. En nu dat hoorslag. De stuur ze niet. Hou ze daar. Or de huisslaaf of je drapen. Libu in a ghetto rustig. Want luku 3 jaar ik bouw je struggle. 3 jaar ik bouw je dus de laatste jaar ja we kouwen puru. Hora voor kisen. Dus je want hij mis aki. No, aksa ne gop chin so want ushi akosi stabil. Akkoord stabiel. Ja. Akkoord stabiel. Omdat verkiezingen komen. Akkoord stabiel op 38. No man, het koers best stabiel dat me bij zit at 30. Zeg dan nog komt op 30. 38. Dan maar na gewoon kan door 40. Je kan op 38 zoveel. Op Abe de 38 10 nu na 38 30. No een koers nee saka. Is koers nee saka zo. De man was koroma top de man normaal leerders. Is een fout koers nee saka. Una goud voorraad. Om een goud voorraad de man ja. De man ja door een 10.000 kilo de door een puro. De man op 10.000 kilo. De man heeft zijn akkoord bij kan saka. Do bem op minst 1 miljoen kilo go to. Spar. Dat want Taki no cambio bobo stamoro. Nanga centrale bank bo gudu moro ala de cambio gen sana. Le drapo bogo wesulu. Maar una bon goud voorraad voor dek. ASRD voor. Oh, dus je even Taki a go to sawe fini. Chibreng. Na mek dat u spare ala regeren sa ko es 3 spare. U es 3 spare. Uta doro 1 miljoen 2 miljoen kilo go to. Da e dek ASRD voor nu. Dat want Taki ASRD voor aguardo mora dala nanga ero. Maar u heb bijna 3 miljoen kilo goud in voorraad. En dat horen SRD doen. Met de assembleleden legt des maar uit. Oes donderdag heeft voer zo grong. Zorg de buitenvrouw voeren, dat nou Libi. De buitenvrouw voeren, zorg voor de grong. Leg ze maar op. Dat nou unu, weer voegbaar. En doen ze weer voegbaar. U te koop door we. Dus uno a bevolking moet spijt voor zorgen je buitenvrouw. Na straks de ino ede, u ede si in Erokabum. U ede si in Erokabum. Dus uno belasting money moet spijt Richano naar Miami. Consulaat. Weet je in a kondreja. Ja ino feni draai. Piapi, dada. Ino feni we draai ja. Ni abiu door. Ni groko nanga attack model voor you in a kondreja. O tempo bigi. Dus je na kans na mi ami. Suma. Oh, VAP. Ja. Dus je had een slechte ervaring aan VAP. Ik heb een slechte ervaring met. En dan kom minetak ala Hindistan ja. Minetak ana wat kom takken baka ana ala Hindistan we taki. Ja. Want je Alexa do taki ja Hindistan is met zoveel money. Maar u hebben na de VAP'ers. De zakkenvullers. De zakkenvullers. Ja, Hindistan is met zoveel money. Zeg, golukunu nu daar waar ik kan, wat mij kot koosbanti, wat mij kot komkomro, de maar die den grond. De maar die na fire song. Maar die na fire song. Ja toch? Maar hoe hebben na de zakkenvullers voor VAP? We voeren.
En dat is mijn tegen, dan worden jullie boos. Wel, je mag boos worden. Ik van je boos met Taki. Ja, dat de jere atru media. De tapa strati en u abidja so. Dada die echare mine kong. Usap Taki atru tranga fu jere. Want we zien de reacties, maar reageer. Hoe loopt de reactie? En dat is me komoro scherp. Maar we tantaka true. We tantaka true. De reacties. Dat is maar zijn de reacties. De mening. Naar de telefoon, naar de mening, naar de internet, naar de telefoon. Wat als je mag je mening? I don't care. I don't care. Ja, Dada Taki, I don't care. Maar even luku Taki, de vakbonden, no, de man na oorlog, de man die op oorlogspad. Dat heeft me arki. A voorzitter voor C47. De man tak de man de tap oorlog. En de man taki a feti Disi o de wal lange feti. 5 en atori. Es famim kana faya karena karu wir faya na. Karu wir faya. Es karu wir faya. Say dit a karu wir faya. Wir faya me tell you de man si de man leg chan op wa money. Laat nou money de mij square. De vakbondsleider. Nou money de mij square. Je vindt een goed chan bel allemaal is dit maar. Is de bij de firma van wat? Is de man bij Abba vergadering toch? Dan noem je de man woensdag. De mij gira keren fidina. Nee, ala gida magi dinsdag ala den bonden musu kar des tap locatie. Ja. Dus den bonden vergader. Ja. En dan woensdag dat de man ook kom bakken bij in. Dus de mij bouwen aan op. Oh, dus ze bouwen het op? Ja. Wel, kom look even. Oké, dan moet dat next. Dan moet ik me eigenlijk even warm up. Even warm up, Chara. Als een aantal sa ube chakwa strategie meneer Boutersen. Maar dat nu aan Chino. U chade sem aantal sma so we go pour boshanga bouta. Nou chade, kom look even Abba Power dat nu. Maar if je taka absent no voor vakbond kastrati. Dat met de man nou money de mes. Na chana futu no de wanda. De man money de mes suku. We sap de vakbondsleiders ja. Trouwens suku hectare grond, trouwens suku money. Trouwens aso de mas de mas bari tak ook kira mas even. We poeko suku pour money na manja anu. Dat de we play karwan so karu weer fire protest. Dus de mij misleid volk. Volk zou op sabaka. Volk. Luku imko ente luku tide da 4 november. 4. Luku dat hij takent tide to 4 to. Otende bo abasan a wiki se konta. Woensdag. Oké. Da imko interview mi baka. Baka asanif de man imko interview mi baka da mo sorry tak next for de man. Wis de man kastrati awande. Dat nafkos kreki president. O president belde man net dat I am elder hier, olifant erf hier. Abu Dorba, meneer Berestein, alle de man, de vakbondsleider. Jullie zijn een soort vloek en een las. Onofenino. Dus alamong, alantima moet stort en doen. Alamong wa money ek mo uit alantima salaris verstort die de man toch, die de vakbondsleider. Ja, de mij pai contributie. Mi no pai contributie. En mi bero ko gilanti. Mi money na me ma koti go gi wan vakbondsleider. La money kom op. Dat ino mus de inabond. If de inabond. Mi no want de inabond. Mi bot ka knap mi bot contact straat en misrefi. Mi money nooit no be ma go wan vakbondsleider. Maso man. Amane kom op die. Luku 3 jaar de mas doen nga chan. De ma kan niet voor chan. No, de ma play karwan soort protest. Ano roko. De ma amana wagawan ete. Amana 4x4 of een roko of een amarok. Yoshi dalek ala malore amarok. Luku sa chano do. Ku chano sen ala malagwa yokama ta kadar kabe yokama ka auto ala. Sa yuane. 3 hectare gro. Ame bel minister rechtstreeks. Ay, regel dit voor me. Go. Zo gaat het aan toe in Suriname. Maar je ziet een baby schrijft en shit tak na zo de meedrijven. Maar je mag die begraafplaats van blauwgrond hebben. Dan gaan we berpen naar blauwgrond. Van Jezus Christus. Best maar beri. Minister. Dat toch ja bij de kati. Maar die is toerik man. Na commissaris. Commissaris. Maar wie is commissaris na bouw?
Mi vind ja Israël de man kan doen aan dat op, commissaris. Nou, is geldverspilling. Is geldverspilling. Commissaris Nafde. Dan is je commissaris voor para, commissaris voor Nikeri. De man dat is goed. Maar alle district moest op one leiden. De man op de. Maar nou ontwikkelen district, dat wij voeren. A district moest op een regering. Petit mans dong dat de mij draaien asani. Mooi net. Commissaris Nafde. De ma voerman. De commissaris naar buiten vrouw. De mij. Hoe sap de man. De mij valvrouw maar lastig. Val is maar lastig aan de Euroko. Dat de mij doen. Omdat hij goed zijn, hè. Dus commissaris, hoe kan toekas aan dat op? Hoe nou een commissaris? Het zijn een paar bandieten die gronden uitgeven. En misbruikt de president soms. Ja, maar dat de mij doen, bepaald op de commissaris. Het teken is aan niet, ik wil naar president teken als aan niet. Je man dat ik de president schenkt toe. Serieus, dus. De mij hebt deze revue. We hebben nog een paar, laat maar zien, maanden. 12 maanden te gaan. Nee, nog 17, 18, 17 16 maanden. Give me na 16. President, hier pas aan ego sota, tuk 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 tuk. Ay nakik bagwe. Ay nakik bagwe giyu president. Na so tuk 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 giyu no de. Wama ina groep taki i abenanga president. Abenanga president. Ja, danga dodo abenanga chan. Abenanga chan. Ja, dat me. Abenanga chan. Ja. Abenanga chan mi abenanga beleid fu chan. Oké. Chan lek libis masref no do me next. Abeleid van man no boom. Je beleid is niet goed. Look wat mister, look constant met herhaling. Je vrouw heeft tablets gestolen van de Chinezen. De Chinezen geven je vrouw tablets. De Chinezen tak de tablets moest wat tapsen. Mevrouw tjoko praat de sana area de waker na sanatan daarom. Ja kijk mevrouw. Ja kijk. Dat nou af de eerste mistake zou maken. Ik kijk je statuut naar staatsolie. Zoals je vrouw vindt waar op de rapid. Nummer 2. Zo kan ik doorgaan. So, afvallig sabi min afgarde mi eventjes me geger afvallig met de shit. Dada ayete. Ja, dus Waar zijn die tablets? Dus nee, zie je tablet tak nee. Tapsi. Next na mag praat ja foto. Mevrouw, je tek de santja gogi area de wakker na de president dat me tak zodan. Na mij ben mi abenanga chan, mi na abenanga chan. Mi abenanga de nanga beleid van maar de verkeerde keuzes. Dus nee, zie no kan tak de san moes gwa binnenland. Je tek de san go praat le jang in de thuis. Dus de blakke man chin drapan op chin. Je moet kijken constant met herhalen die vrouw. Het is in mijn hoofd gebleven. Het gaat nooit meer weg van hier. Vast op harde schijf. Je mag rabe pieren me voor her die bouwt op en money. Waar zijn die tablets? Waar zijn ze? Waar zijn ze? In een genoeg blakke man. Ni hoop gado brenu ay me kuno feno olimoro. Ni hoop gado brenu ay. No, nek sera na fena olima. Man, mi hoop gado brena regeren ja. De man op fening. Mi hoop ook buffet. De man op kan no anu. Wan you leg away in Sranam. Ano ramti no roka oli. Ano chan. Na so pas bari kana me kana. Wan you witi away in Sranam. Da yo shifa kondre odrai. Sto luku fa kondre drai. Ano yo dra. So maar we me kumbari kana. E bigenya apu fa money. Wan tra regering o roka oli money. En ino man to next. You ano papa kondre. Wan tra regering e kong. Het is 16 mon. In 16 moet je nog maar voor geen moer. Die nog geen olie. Ja, maar oké. Ah, wat regering voor een olie. Dus nou moet je zo maar tek. Kijk maar. Ja, maar tek. Alles een nakkie tek. Oké, dat hier dat doet ook niet. Zo direct na mas moet toch dat. Oké dan. Dan moest je apigite zou je pre. Oké. Moest je even uno arki na volk to stemmen voor. Dat moest je. Ja, je dat heb ik man. Was aan het heeft Taki? Ik wens jullie slapeloze nachten, deze regering. De regering, en volk me wens slapeloze nachten. De regering me wens slapeloze nachten. Want misap takuno mas ribi. De fitters voor Noroka olimoni. De fitters voor you. Ik kan figi snuit.
Taki e fasa olimoni serana was stem you puru. We pot eerlijks man. Sakan draaien aan jou. Maar you flow fitters. Hey, ik kan fidishinate jong. Wan jong. Wis i mek ala de via PS tron leveranciers. We tek ala de rokopur nou anu baka. We tek den baka. Zo weer ik na kondreja. We komen bij jullie. Time wil tel. No dena. Tak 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 tak. Ik groet iedereen. Dada. Heel buitenland. Heel strana. True media. Teki big up at True media. En Chagodoro. No man kan boroki. Big up. Ja man. Thank you. Mi briti voor een nieuwe ito wa ina kondre de man is zo gwe. Mi briti. Mes mera wintikba. Me vera presselek zo wa yo gwe ano yoroka olimoni. Dada apleti. Oké, dat ben de Dada Nanga Dodo. En dan a True Media is shine out.